Dit was onze eerste caravan die we toen op het land gekregen hebben. Omdat we een mini-camping opzet hadden. En toen hebben ze gevraagd, mogen wij hier wel staan? Ja, dat mocht wel. En toen komen alle jaren weer, dat is al 20 jaar geleden. En dan hebben ze 's avonds gebeld om 10 uur. En dan, ik zei, dan hebben we correct de vergunning gekregen. Toen zijn ze voor diezelfde week ook gekomen. En ze komen naar Schorel. En nou, dat is ook heel leuk. Maar uiteindelijk hebben ze hier ook familie wonen. Zie je? En zodoende mensen hier achter onze camping komen. Nou, deze mensen die staan voor het jaar het eerst. En ze vinden het hier ontzettend mooi om in de vrije natuur te wezen. En het is hier altijd stil. En hier zijn heel veel vogeltjes om daarvan te genieten. Nou, ze vinden het hier allemaal mooi rustig. En je kunt van alle kanten fietsen en wandelen hier zo achterlangs, want hier is een kerkenpad over. En ja, de rust doet hen heel veel. En het zijn meer oudere mensen. En enkele we hebben de kleinkinderen en zo mee, maar anders is het hier anders heel leuk. Ik heb ook geen klachten gehad. Ach Heden, ze hebben het hele bordje vergeten, omdat ze mensen altijd mee aan pijltjes smijten. Nou ja, dan haal ik hem er dan wel weg en dan werk ik hem al even op. Ach Heden, hij zit vast. Nou ja, dan laten we hem maar mooi zitten. Nou, dit is vroeger een zwembad geweest. Nee, ik ben zelf schooljuffrouw geweest en dan haal je altijd die kinderen hier allemaal. En zodoende hebben we dit zwembad toen eens een keer gemaakt. En toen ze groter waren, daar hebben we er een visvijver van gemaakt. Ongeveer 1 keer of 2 keer in de week maaien we dit allemaal gras. En dan gaat het allemaal mooi naar de kanten toe, dan hoeven we het niet op te riemen. En dan nou, is het klaar. Ik ben nu 84, maar ik hoop het nog een heel lang te doen. Tot aan 90 jaar toe bijvoorbeeld. Tenminste, als ik zo gezond blijf. Ja, je hebt het bedrijf en je leeft erin en je hebt wel heel veel plezier erin. En de mensen ook. Maar anders kwamen ze alle jaren niet weer.